Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de minister uitleg wil over de sluiting van opvang. Curaçaose minister Javier Silvania van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft gisteren laten weten dat hij met verbazing kennis heeft genomen van het besluit van de GGZ Curaçao om een afdeling in de Capriles kliniek te sluiten. Het gaat om de afdeling Un Millo Manyang, waar volgens Silvania ex-drugsverslaafde personen en drugsverslaafde personen met ernstige psychische problemen worden geholpen. Zij kunnen nergens anders terecht en het besluit om de opvang te sluiten is niet in goede aarde gevallen bij de minister. Hij is het er niet mee eens en hij wilde dat er met hem zou zijn overlegd. Hij heeft nu vragen gesteld aan de directeur van Capriles, Henk Kamsteeg. En de minister wil woensdag uiterlijk 5 uur 's middags een uitleg over de situatie. Veel gevallen van mishandeling in juli. Curaçaose politie heeft afgelopen weekend, in de nacht van vrijdag op zaterdag en in de nacht van zaterdag op zondag, 2 mannen aangehouden wegens huiselijk geweld en mishandeling. En daarmee is het totale aantal mannen dat opgepakt is voor dit geval al 7. En dat is veel in een maand. En de maand is nog niet eens afgelopen. Het ging in de nacht van vrijdag op zaterdag over mishandeling bij een woning aan de Caia Robardo. En een dag later ging het bij een huis, aan de Caia Tanki. Beide gevallen mannen die na het uitgaan van de relatie verhaal gingen halen bij hun ex. En dat leidde tot mishandeling. En in het laatste geval is er ook nog na de arrestatie van de 39-jarige man een huiszoeking verricht waarbij een wapen in zijn huis werd gevonden. Het is een treurige ontwikkeling. Verder met studie naar Windmolenpark op zee. Dat is een van de uitkomsten van het bezoek dat de minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Middelhoff, heeft gebracht aan Nederland. Hij sprak daar onder meer met de secretaris-generaal van het ministerie van Economische Zaken. En dat ging onder meer over de plannen om een windmolenpark op zee te bouwen op Curaçao. Het ministerie van Economische Zaken in Nederland stelde vorig jaar al 1 miljoen euro beschikbaar. En nu is er 4 miljoen euro begroot om de continuïteit te bieden voor de noodzakelijke studies die uitgevoerd moeten worden. Het gaat om een maritiem windpark en dit geld is dus voor het vervolgen van de studies er naartoe. Het is een grote beslissing, maar de minister is blij dat er op die manier voortgang kan worden gegeven aan het project om een windmolenpark op zee te bouwen. Zoektocht is niet gestaakt. Afgelopen weekend melden verschillende media, onder meer in Aruba en op Curaçao, dat de zoektocht naar de 4 vermiste vissers uit Aruba gestaakt was. We hebben gebeld met de woordvoerder van de kustwacht in het Caribisch gebied, Miguel Perez Gentil, en die zei dat er niets is veranderd. De zoektocht is meer dan een week geleden overgedragen aan de Colombiaanse kustwacht. Zondagochtend is er nog contact geweest over die zoektocht tussen de kustwacht op Curaçao en in Colombia. Er is nog niks gevonden, maar de zoektocht is ook niet afgeblazen. Dus er wordt gewoon verder gezocht wat er is gebeurd met Marcelo Heide, Jared Cruz, Davy Cruz en Aishel Trump, die op zaterdag 12 juni met een boot gingen vissen en niet terugkeerden. Op Bonaire zijn 2 gedeputeerden opgestapt. Het is een opmerkelijke ontwikkeling. De gedeputeerden Nina Den Heijer en Angelica Sicilia zijn opgestapt. En daarmee is Clark Abraham nog de enige gedeputeerde. Samen met de gezaghebber John Soliano vormt hij nu het bestuurscollege. Den Heijer en Sicilia zijn vakgedeputeerden, dus niet gelieerd aan een partij, maar benoemd vanwege hun kennis. Het lijkt erop dat de partijen die nu de coalitie vormen in het bestuurscollege allemaal hun eigen gedeputeerden willen hebben. Zoals Clark Abraham, daar zit namens de Democratische Partij. Maar officieel is er niks bekend geworden. De komende dagen zal er meer duidelijkheid over komen. Chinees dokschip op Curaçao. Afgelopen zondagochtend zagen we van de extra opeens het dokschip Wai Xiao Tanchi. Het is aangekomen op Curaçao en het is begeleid tot en met Baia Beach. Het schip vaart onder Chinese vlag en is vertrokken 2 maanden geleden vanuit Beijing. Zo lang heeft het erover gedaan om Curaçao te bereiken.
De boot is gekomen om werkzaamheden uit te voeren in Venezuela, maar vanwege de situatie met de Venezolaanse wateren is besloten uit te wijken naar Curaçao. Daar zal het boten lossen in zee, zodat die richting Venezuela kan gaan. Dus de Chinese werkzaamheden zullen vanuit Curaçao worden verricht. Het is een enorme boot en het is ook een mooi zicht, zeker 's avonds. Massale vertrekken naar Nederland. Dat gebeurde gisteren, zondag. Vertrok een grote groep studenten naar Nederland toe om daar te gaan studeren. In totaal gaan er 160 studenten namens SSC, Stichting Studiefinanciering Curaçao, naar Nederland toe. Gisteren vertrokken er meer dan 140. Collega Marcozani Willems heeft ze ontmoet op Schiphol. Ze zijn veilig aangekomen. Daar werden ze ontvangen door de gevolmachtigde minister van Curaçao en Nederland, Carlsen Manuel. En met het vliegtuig zijn ook minister van Onderwijs Citré van Heijdoorn en SSC-directeur Sydney Bicho-Justiana meegegaan. Het is voor de studenten een belangrijke stap. Populairste studentenstad is Eindhoven, maar er gaan er ook veel naar Den Haag, Rotterdam, Utrecht en Amsterdam. En wij gaan even naar een break. Tot zo. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want de kustwacht al daar heeft zaterdagavond een boot met 16 ongedocumenteerde mannen onderschept voor de kust van Aruba. De personen werden aangehouden en zijn ook overgedragen aan de kustwacht. De kustwacht die zag een boot en die stuurde er toen een patrouilleboot op af. Het gaat om 16 mannen en die zullen verder opgevangen worden en waarschijnlijk ook teruggestuurd worden naar Venezuela. Bijennest al 20 jaar in plafond. Ja, er is natuurlijk veel aandacht voor bijen, maar zaterdagochtend hebben de politieagenten van het wijkbureau Montaña een deel van de Stacamahatcheweg afgesloten. Geplande maatregel was dat, omdat er een bijennest werd aangetroffen in het plafond van een huis. Imkers die verklaren dat dat bijennest er minstens 20 jaar moet hebben gezeten, maar in de afgelopen periode is het flink gegroeid, kwamen er steeds meer bijen bij. Geen gevaarlijke van de Afrikaanse bijensoort, maar toch om voorzichtig te zijn is het hele nest meegenomen. Dan is er een gestolen auto gevonden in Coraspech. Dat is dit weekend gebeurd. Het is een auto die eerder was gestolen in de omgeving van Bapor Quibra bij Mambo, relatief dicht bij Coraspech. En daarna achtergelaten in de wijk Coraspech. De politie heeft de auto in beslag genomen en wordt overgebracht naar het politiebureau en wordt verder onderzocht. In Nederland was het zomercarnaval en dat is natuurlijk een feest met een Antilliaans tintje. Curaçaoenaars in Nederland, Arubanen, veel mensen uit de Cariben gaan er naartoe, doen mee. Groot, gezellig festival, kleurrijk wordt altijd gezegd. En het was ook nog mooi weer, dus dat viel allemaal goed dit jaar. Er waren na afloop wel incidenten, maar niet zo erg als in voorgaande jaren waarbij daadwerkelijk geschoten werd. Niettemin is dit de laatste zomercarnaval, zo lijkt het, in Rotterdam.
Het is nog niet zeker waar het in 2026 zal worden gehouden, maar het is in ieder geval een groot feest. Het kost alleen wel heel veel politie-inzet om het goed te laten verlopen. Dus het was een mooie afsluiting en laten we hopen dat het volgend jaar misschien elders in Nederland weer gehouden gaat worden. Dan heeft de regering gereageerd op een bericht in de Extra, waarbij aangegeven werd dat het terrein waar het borstbeeld van George Hoek zich in slechte staat bevindt. Dat is dicht bij Extra, dicht bij RIF. Dat is een pleintje dat eigenlijk niet onder de verantwoordelijkheid van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur valt, maar onder de universiteit die voorheen op de plek zit waar voorheen Coney Island was. Nou ja, daar is niks mee gedaan. De overheid vindt toch uit respect voor Huuk en zijn familie dat er iets moet worden gedaan. Dus het wordt opgeknapt, het wordt schoongemaakt. Maar het ministerie heeft aangegeven dat het eigenlijk niet onder hun verantwoordelijkheid valt. Maar het is natuurlijk ook het mag natuurlijk ook niet verwaarloosd raken. Dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws, want er waren verkiezingen in Venezuela afgelopen zondag. Er waren verkiezingen gehouden, onder meer voor de burgemeestersposten. Oppositie, de belangrijkste oppositie, deed niet mee. En daaruit kwam naar voren dat de partij van Nicolás Maduro 23 van de 24 burgemeestersposten mag leveren. In totaal behaalde het, ik moet het goed zeggen. De regeringspartij behaalde 285 van de 335 burgemeestersposten. Van de hoofdsteden van het land, die 24, zijn er 23 door de partij van Maduro gewonnen. Dus de partij behoudt haar stevige greep. Maar dat komt ook omdat de oppositie niet meedeed. Tegelijkertijd kwam de opkomst officieel vast op 44%. Maar volgens sommige oppositieleden was het echt veel minder. In ieder geval, de verkiezingen zijn verlopen zonder incidenten. En nu kan er verder worden gegaan. Wat wel blijft is natuurlijk die enorme tegenstand tussen oppositie en regering. Veel oppositiepartijen en mensen die de oppositie steunen zijn niet gaan stemmen. En hopen dat er een keer verkiezingen komen. Waarbij er in eerlijke wijze daadwerkelijk op de oppositie kan worden gestemd. We houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden hier in de omgeving. En dat blijven we doen. Tot morgen. Tot ziens. Het beste